Als het uitliende zwart van Grutte Pier weer om is, kan het Fries Museum lang om laten iepen. Zo'n 3 jaar en 36 miljoen euro verder. Koningin Máxima krijgt vanzelfs een rondleiding nadat ze in de Grutte Hal ontvangen is. Daar had dichter Tjeerd Brunja een voordracht. Dan terug naar de pronkzeel. Eerst boppen in bij de tentoonstelling Horizonnen. Wat vond koningin Máxima van dit is heel bijzonder? Ja, we hebben hier met veel plezier rondgelopen en ik heb haar laten zien de belangrijkste Friese kunstenaars, Gerrit Benner en Tame Zout. En vooral dat vond ze natuurlijk leuk, om te zien wat hier specifiek is. Verder komt de koningin in de kunde met Friese geschiedenis bij de tentoonstelling Verhaal van Friesland. Daar had ze belangstelling voor een zeker object. Ja, waar ze heel erg verrukt van was de mantelspeld van Wijnaldum. Nou, dat blijkt dat ze een kennisoog heeft, want dat is een fantastische speld. Met prachtig ingelegd goud en mooi motief. Dus echt genieten. Nou, in Oerkomsjen zit het er alweer op. Toch denkt directeur Bak dat het museum een goede indruk maken had op de koningin. Ze was zeer verrukt ook over het gebouw, het licht, wat we laten zien. En, ja, in algemene zin ook heel belangstellend. Dus geïnteresseerd in wat wij te vertellen hadden. En hoe weer het voor jou? Ja, superleuk. Dit is de kroon op ons werk natuurlijk. En uiteraard het komende weekend en vanmiddag, hè, want we zijn nu open. En ja, dat is waar we al die tijd naartoe gewerkt hebben. En ja, dat is ook waarvoor je er bent. Daarvoor doe je het allemaal. En na koningin Máxima kan het publiek het naar je museum in. Dat koe je het vergees. Onder oren om de uitstalling van gastconservator Jort Kelder te bezien.